De kunstenaars Michiel van der Werf en Danny Folen merkten het steeds vaker. Kunst die voornamelijk door de lens van een mobiele telefoon wordt bekeken. En dat inspireerde hen tot een nieuw project. In hun expositie, die deze week van start gaat, wordt bezoekers gevraagd om even van hun telefoon te scheiden. Het idee, als bezoeker mag je het museum niet in, maar als mobiele telefoon wel. De expositie is te zien in Expo Bart, waar Julia Frenke ons meeneemt in deze nieuwe manier van kunst beleven. Dus als je hier bent, zul je ook zien dat de camera van jouw telefoon, die dus een reis gaat maken door het museum, iets heel anders ziet dan jouw eigen ogen. Dus er zit een soort vervreemdend effect in, wat wel een leuke verrassing is. Het leuke is dat je inderdaad zelf onderdeel gaat zijn van hetgene wat jouw telefoon gaat vastleggen. Dus er zijn allerlei kleine opdrachtjes op de installatie. En die opdrachtjes gaat onze verslaggever Remco natuurlijk ook even uitproberen. De telefoon gaat op dit moment door het museum heen en ik kan zelf dus deelnemen aan het museum. Zo blaas ik hier door raampjes heen. Ik steek even mijn hand op een doek en dat ziet mijn telefoon dus van binnen. En het grappige is dat de camera van je telefoon en door het ontwerp van de ruimtes er heel erg met schaal gespeeld wordt. Dus als je straks de video terugziet, is het een heel grappig resultaat. En dat resultaat, dat ontvang je dan middels een video op je telefoon.